Opening laatste schooljaar Veulen. Tweede editie Classic Show. Het is vandaag 3 september, dit is het PLMA-journaal. SV United heeft komende zondag 8 september een primeur. Als allereerste voetbalclub in de gemeente Venray speelt de 5e klasse een thuiswedstrijd op kunstgras. Tegenstander in de ouverture in de 5e klasse F is ex-4e klasse Melderslo. Het vernieuwde sportpark in Wansum wordt dit weekend volledig in gebruik genomen. Het eerste elftal van SV United speelt zijn andere thuiswedstrijden op natuurgras. Het nieuwe hoofdterrein ligt vrijwel weer op de oude plek, vlak bij de parkeerplaats en de kassa. Het veld is nu wel een kwartslag gedraaid. De kantine is deze week opgeleverd en zal komende weekende voor het eerst geopend zijn. De officiële opening van het sportcomplex in Wansum is in het weekeinde van 19 en 20 oktober. Elk jaar is tijdens Kermisdinsdag de traditionele opening van het schooljaar in Veulen. Vandaag was dit een extra bijzondere dag, aangezien dit het laatste jaar van de Antonieschool is. De kinderen hoefden vandaag niet in de schoolbanken te zitten. Samen met docenten en ouders gingen zij buiten aan de slag met het thema verkeer. Vandaag hebben we eerst het knutselen van allerlei voertuigen, waarbij gekeken wordt naar wat zit er eigenlijk allemaal aan een voertuig. Daar worden ze straks ook op beoordeeld. We hebben vanmiddag een heel spellencircuit in het dorp zelf, waarbij allerlei verkeersspelletjes zijn, een verkeersquiz en een fietsparcoursje en dat soort zaken. En op het einde doen we nog een skelterrace hier en dan kijken we ook welke van de karren gewonnen heeft. Op de school zitten in totaal nog 36 kinderen dit jaar. 11 hiervan zijn leerlingen uit groep 8, die volgend jaar vertrekken. De school is dus te klein geworden om haalbaar en kwalitatief onderwijs te kunnen blijven bieden. Daarom fuseert de school na dit jaar met de Meent in Leunen. Een droevig besluit voor de ouders in het dorp. Ja, ik vind het heel erg. Ja, het is heel jammer. We hebben zo'n mooi schooltje. Ja, met alles erop en eraan. Een actieve, fijne leerkrachten, een fijn dorp. En ja, het gaat dadelijk weg en ik vind het heel erg. Ja, het is heel dubbel natuurlijk. Ik bedoel, je wilt natuurlijk de beste kwaliteit onderwijs voor je kind. Maar je moet ook wel heel reëel zijn. Is het nog te behalen met zo'n klein aantal? En dat is, ik sta er natuurlijk ook weer iets anders in, want mijn oudste zit in groep 8. Dus ik heb een iets andere inbreng en mening, denk ik, daarin als iemand die wat jongere kinderen heeft. Dus maar even goed voor het dorp, voor de dorp op zich is het niet prettig. Neeltje zelf kwam ook met een bijzonder plan een aantal jaar geleden. Meer vrouwen aan een vrijgezelle man te koppelen via All You Need Is Love, zodat er te zijner tijd weer meer kinderen geboren zouden zijn in Veulen. Helaas heeft deze actie niet geholpen. Nee, het is niet helemaal gelukt. Het was wel een goede actie van Neeltje, maar we hebben veel bekendheid gekregen daarin. Maar ja, helaas heeft het niet helemaal mogen... Ik had misschien ook wel iets meer van All You Need Is Love verwacht. Maar... Ook de docenten betreuren het feit dat de school moet sluiten. Eind juni echter liet wethouder Twan Jansen zich uit over het feit dat hij bereid zou zijn om financieel bij te springen om de Antoniusschool in Veulen nog 1 jaar langer open te houden. Voor de school kwam dit ook als een verrassing. Nou, we zijn heel benieuwd, want de vraag ligt inderdaad bij de politiek. We hebben nog geen antwoord gekregen, want voor ons was het een verrassing. Dus wij wachten af. Toch blijven de medewerkers van de basisschool realistisch. Ze verwachten niet dat er nog een verandering in het besluit komt. Nou, het besluit voor deze school staat vast, want we weten groep 8 vertrekken er 11 kinderen, we worden steeds kleiner. Ja, en de landelijke opheffingsnorm is 23. En we hebben dit jaar natuurlijk al extra personeel wat we moeten bekostigen en dat zit er voor een tweede jaar echt niet aan. Het laatste jaar van de Antoniusschool wordt voor de docenten en leerlingen een bijzonder schooljaar dat zij gezamenlijk op een speciale manier zullen afsluiten. Zondag 29 september organiseert het Mondiaal Platform Venray voor de 11e keer de jaarlijkse Werelddag. Het platform is een koepel van 16 organisaties die projecten in ontwikkelingslanden ondersteunen. Sommige organisaties zijn helemaal zelfstandig en andere zijn plaatselijke afdelingen van landelijke organisaties. Gezamenlijk doel is het besteden van geld aan zelfgekozen praktische en kleinschalige projecten. Vertegenwoordigers van de organisaties gaan ter plekke bekijken hoe de projecten werken. Al deze organisaties presenteren zich op de wereldmarkt
van 29 september tussen 12 en 5 uur 's middags. Daarnaast zijn er ook andere activiteiten. Op zaterdag 14 en zondag 15 september vindt voor de tweede keer Classic Show IJsselstein plaats. Unieke voertuigen zullen dan de revue passeren. Op dit moment is de organisatie druk bezig met de voorbereidingen. Vandaag werd wel een heel speciaal voertuig naar het terrein vervoerd, namelijk een heus vliegtuig. Het is een Harvard, dat is de Tweede Wereldoorlog. En die hebben wij van het Oorlogsmuseum overloon gekregen voor op onze show. En dan gaan we diverse dingen laten zien, onder andere vrachtwagens, personenauto's, bromfietsen, motors, tractoren. Alles wat auto's en wielen heeft, zeg maar. De eerste editie vorig jaar was een groot succes. Toen waren er zo'n 150 inschrijvingen. Dit jaar zijn dat er zelfs nog meer. We hebben ongeveer 250 inschrijvingen. Dus er zijn mensen bij, er is er bijvoorbeeld eentje bij die komt met 11 vrachtcombinaties. Dus truck met trailer, allemaal oldtimers. Maar die man schrijft als enkeling in, dus je kunt het eigenlijk niet meer verwachten. Het evenement is laagdrempelig voor bezoekers en de entree is €6 en het parkeren is gratis. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 12 uur 's middags. Morgenavond is er een uitzending van Spang. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht verloopt vrijwel onbewolkt. Er zullen enkele mistbanken ontstaan en morgen overdag wordt het zonnig en zomers warm. 'S Middags loopt de temperatuur op tot zo'n 28 graden. De dagen daarna blijft het warm. Dankjewel voor het kijken en heel graag tot morgen.